Nou, het is de open dag op 1 mei, traditioneel op Aruba, marinierskazerne die een open dag houdt. Extra speciaal dit jaar omdat de kazerne bestaat 75 jaar en dat is feestelijk. De Aremil bestaat 40 jaar en de kustwacht van Aruba bestaat 30 jaar. Dus dat is een dag om feest te vieren en dat doen we vandaag. Die was niet anders dan elk jaar. We zijn wel heel blij dat we dit jaar de Frisks, onze snelle bootjes, weer hier hebben. En dat we extra veel mariniers binnen hebben. Aremil is er, mensen zijn er met hun stands. Dus we zijn super blij, maar de voorbereiding is als ieder ander jaar. Ik denk dat het dit jaar iets drukker is, omdat we de boten hier hebben. Vandaag is een vrijdag, dus dat zit mooi tegen het weekend aan. Dus het wordt iets drukker verwachten we. Maar de sfeer zit er in ieder geval goed in. Hoeveel mensen er dan ook zijn, dat maakt niet uit. Je kan van alles doen. Je kan demonstraties komen bekijken van de kustwacht, van de Aremil, van de mariniers zelf. Je kan een boot komen varen. Je kan klimmen en afdalen. We hebben een zipline dit jaar, daar zijn we heel blij mee. Je kan van alles doen. Kom naar Savaneta. Ook leuk dit jaar is dat we extra werven voor Aremil en extra werven voor Formation Sociale, voor het SVT, die we hier op de kazerne ondersteunen. Aremil belangrijk voor Aruba, SVT, Formation Sociale ook heel belangrijk voor Aruba. Je kunt je hier inschrijven. We hebben mensen nodig, zowel voor de Aremil als voor het SVT. Het is belangrijk voor Aruba. Dus kom hier naartoe, wees welkom op de kazerne. Bombini en schrijf je in.